Hoi, Jeroen hier van Vinofunk en welkom bij een nieuwe aflevering van Sparks bij Vinofunk. De serie waarin ik je meeneem in mooie wijnen, innovatieve dranken, spirits, noem het maar op. En vandaag heb ik een leuke gast, Douwe van Vendeur.nl. En Vendeur, dat is een dienst voor champagnes. Maar goed, het fijne weet ik er niet van, behalve dat ze hele mooie flessen hebben. Ik hou nu een hele mooie fles op die ze hebben opgestuurd. Van Claude Michet en Cuvée Flore. Nou, mijn uitspraak, je hoort het, daar mag ik flink nog wat aan werken. Douwe, welkom in de uitzending. Ja, nou, dankjewel Jeroen. En de uitspraak is prima hoor. Ik denk dat het wel door de beugel kan. Maar inderdaad, we hebben de fles opgestuurd. Net zoals dat we daar al onze abonnees doen. Ze hebben een abonnementssysteem met champagne. En elke maand sturen we nieuwe producenten op die nog niet op de Nederlandse markt zijn. Onze abonnees maken dan ons eerste kennis ermee. Wat interessant. Vendeur. Nou, vin weet ik wijn. De twee. Ja. Stuur je dan 2 wijnen op? Of ben je met z'n tweeën? Of hoe zit dat? Het ligt er al wat voor abonnees kiest. Of we 1 of 2 opsturen inderdaad. En we zijn ook met z'n tweeën. Dus, ik doe het samen met mijn vriendin Ellen. Dus dat is waarom we met z'n tweetjes zijn. En we zijn in 2022 gestart. Dus als je een beetje met de Franse woordgrapjes achterzoekt, dan kom je op Vendeur uit, ja. Ja, fantastisch. Dus je bent samen met je vriendin ben je een abonnementsdienst begonnen voor champagne. Maar ja, dat zie je meer. Abonnementdiensten, zeker met wijn en champagne. Waarom zijn jullie ermee begonnen? We waren een keer in de champagnestreek en als je daar dan ziet hoeveel producenten er zijn, kan je achterover vallen. Je kan je echt een beetje overvallen van hoeveel er zijn. In sommige dorpen al wel 40 of 50. Dus als je bij elkaar optelt, kom je volgens mij op iets van 1500 producenten uit. En wij denken dat we daar leuke producenten kunnen uitkiezen en voor een soort verrassingseffect kunnen zorgen. Dus we kunnen een standaard bedrijfsmodel met een paar huizen die we hebben en altijd verkopen. Maar we vonden het leuk om eigenlijk een soort ontdekkingsreis te maken door de Champagne-regio en elke maand een nieuwe producent te lanceren. En eigenlijk ook specifiek gericht op champagne, omdat we het idee hebben, als je een wijnproefbox hebt, dan kunnen er wijnen in zitten die nogal van smaakprofiel kunnen verschillen en je ook echt heel erg kunnen verrassen. Als je zin hebt in de lichte Pinot Noir en je krijgt toch een zware Mendoza in je pakket, kan je er niet heel blij mee zijn. En met champagne is dat verschil genuanceerder. Weet je altijd dat je kwalitatief goede wijnen kan krijgen. Zijn er gewoon heel veel makers die hun eigen stempel drukken op hoe zij de wijn maken. Dus voor ons eigenlijk genoeg om te ontdekken. Nou, wat een leuk initiatief. Voordat we deze mooie fles gaan openmaken. Hoe ben je er eigenlijk op gekomen om dan dit te gaan doen? En dat je zegt van nou, hoe kom je überhaupt bij de producenten? Ja, je kunt zeggen, je stapt in de auto en we rijden er naartoe. Maar... Ja, dat is uiteindelijk wel hoe het gaat. Maar, we hebben vooraf best goede deskstudie gedaan. Want we kiezen altijd bij producenten uit die iets bijzonders hebben. Dus die een bepaald onderdeel van het productieproces nog met de hand doen. Dus bijvoorbeeld de dégorgement met de hand. Of de remuage met de hand doen. Of die een bijzonder familieverhaal hebben. En dat gaat het best uitgebreide deskstudie aan vooraf. Zodat we onze abonnees ook een beetje, ik wil niet zeggen opvoeden, maar toch ook wel kunnen meenemen in de verschillen in het productieproces. En wat dat dan betekent voor de. Interessant, ja. Nou, als we het toch over opvoeden hebben. Je noemt dégorgement, je noemt remoulage. Zou je heel kort kunnen vertellen, in de vorm van een kleine opvoedcursus, wat is het voordeel dat je dit met de hand doet en wat houdt het überhaupt in? Nou, het voordeel dat je het met de hand doet, is er niet echt, behalve dat je een heel mooi ambacht in stand houdt. De remuage liggen de flessen op de kop in een pepitre, in een wijnrek. En die gaat steeds schuiner staan, waardoor het gistbezinksel naar de kop van de fles, naar de hals van de fles zakt. Dat deed vroeger allemaal met de hand. En nu zijn er tegenwoordig grote machines voor, het Giropalet. En dan zie je een beetje een verandering van dat soort oude ambachten, dat je dat met de hand doet, dat verdwijnt. Maar sommige producenten die vinden het juist mooi om dat toch weer vast te houden. En die zeggen van ik heb het vroeger op school geleerd. Nu krijg ik het niet meer op school. Maar ik wil dat wel gewoon nog blijven doen in mijn productie. Dat is gewoon heel erg mooi. En hetzelfde geldt voor het dégorgement. Dus op het moment dat het gistbezinksel van de tweede gisting uit de fles gaat,
dat wordt tegenwoordig met ijsbaden gedaan, dat het bovenin het topje bevriest en het automatisch uitvliegt. Ja, we zijn bij producenten geweest die 12.000 flessen per jaar dat met de hand doen. Of het echt iets met de smaak doet, dat weet ik niet. Ik denk het niet. Maar het is gewoon heel mooi om te zien zo'n ambacht dan nog in actie te zien. Ja. Ja, dat klinkt wel heel erg mooi. En ik kan me ook voorstellen dat niet alle grote producenten hebben misschien wel het geld en de ruimte voor zo'n machine. Zo'n gyropalet, dat neemt gewoon veel meer ruimte in beslag. Ja, ik noem het altijd maar zo'n 2 houten planken waar die flessen in zitten. Ja, zo. Al zijn veel producenten waarbij komen, die hebben wel een gyropalet hoor. Er zitten producenten bij ons tussen die ongeveer tussen de 8.000 en 20.000 flessen maken. Meestal hebben zij wel een eigen gyropalet. Ook al is er maar eentje, dat scheelt al gewoon hartstikke veel. Ja, en heb je dan ook wel eens wijnen kunnen proeven die met de hand bewerkt zijn en die met de machine zijn behandeld? Ja, zeker. In ons zitten we denken welke maand dat ook weer was. Ik denk november vorig jaar. Hadden we een producent die dus alles met de hand doet. En zijn zus, die doet het deel van een ander merk. Die doet ze dan met de machine. Maar dat verschil merk ik eigenlijk niet. En wij vinden het vooral ook gewoon heel erg leuk om te zien hoe ze dat nog steeds met de hand doen. En ook de bewuste keuzes die producenten maken in hoe zij het bedrijfsproces gaan inrichten. En daar zijn zoveel knopjes waar ze aan kunnen draaien. Dat begint al in de wijngaard, maar ja, in de kelders ook. En dat maakt dat je gewoon elke maand wel iets kan vertellen of iets kan benoemen in de flyer die we dan meesturen van wat die producent dan zo bijzonder maakt. Super tof is dat inderdaad, want dan kun je dus eigenlijk breng je de kelder naar de mensen toe, omdat je het hele verhaal kunt vertellen. Ja. Eigenlijk moet je het zelf ook altijd gaan zien. Dus we delen ook wel eens wat tips op Instagram van producenten waar we dan geweest zijn. Van ga daar maar langs. Vaak liggen ook visitekaartjes van ons daar dan. Dus dan krijgen we weer reacties van die producenten. Van, we hebben weer mensen uit Nederland gehad die langs zijn gekomen. Ja, dat is erg leuk. Oh, dat is wel gaaf. Dus dan hebben mensen gewoon voor mijn beeld. Mensen hebben een abonnement, die krijgen een fles. Dan delen ze op Instagram van nou kijk, we zijn hier nu en hier is het. Dus je laat echt zien, goh, hier gebeurt het, hier komt het vandaan. En je weet waar het is. Nou, dan ga je een keer op vakantie of je rijdt er toevallig in de buurt. Je gaat er naartoe. En dan bezoek je het. En dan is het van, ik ben je tegengekomen via Vende. En dan is de cirkel weer rond. Ja, precies. Geweldig. En zeg maar, we zouden willen dat er van alle producenten die we doen, dat we ook oneindige voorraad thuis hebben liggen. Maar ja, dat is niet altijd zo. Dus we kiezen een paar uit waarvan we denken van, die gaan echt goed. Daar hebben mensen echt ook wel dat ook goed. Of daar krijgen we goede reacties op. Ja, daar moeten we ook best vaak keuzes in maken. We vinden het eigenlijk ook hartstikke leuk als onze abonnees en mensen die bij ons op de webshop bestellen, dat die ook zelf een tripje maken als een keer bij ons de champagne hebben geproefd. Ja, dus het kan zo zijn dat bijvoorbeeld deze mooie champagne, die stuur je erop. En daarnaast, dat is natuurlijk ook wel een leuk begrip. Het is niet zo dat je iets kan kopen van, nou ja, vandaag koop ik dit, dan koop ik dat. Nee, het is een ervaring. En wil je meer ervaring hebben, dan moet je er maar naartoe. Of je moet het aan ons vragen dat wij het de volgende keer meenemen. Dat hebben we ook dus de leukste niet natuurlijk. Maar het is wel zo, met die abonnementen, als abonnee ben je verzekerd dat je dit als eerste hebt. En meestal hebben we dan nog wel een paar flesjes over die dan de webshop ingaan. Maar ook niet altijd. Super gaaf. En kun je wat over deze wijn vertellen? Ja, zeker. De naam van de producent is Claude Miché. Het huis wordt inmiddels gerund door zijn dochter en haar man. Dat zijn dan 2 wijnfamilies die dan bij elkaar komen. Dus ook dan de wijngaarden samenvoegen. Maar hij produceert al onder zijn eigen naam sinds ergens in de jaren 70, ik denk 73. Maar pas sinds 2010, onder leiding van die zoon en dochter, zijn ze ook récoltant manipulant en ook helemaal onafhankelijk. Ze doen echt alles helemaal zelf. En ze zitten in Bourseau. Wij hadden nog wel eens, dus een beetje links van Epernay, of ten westen van Epernay, in de Vallée de la Marne. Ze hebben echt een mega mooi uitzicht. Als je daar bent en de wolken vandaag de Marne, dan kijk je dus over de wolken heen. Je moet wel een stukje omhoog, een stukje klimmen. Maar dat zorgt voor hele mooie wijnen. En deze wijn, dit is een blend van 25% Chardonnay, 25% Meunier, moet ik zeggen.
30% Chardonnay en de rest Pinot Noir. Interessant. En er staat een foutje op de fles. Ik weet niet of je dat op zien, maar daar kwamen wij achter bij de producent. Er staat achter dat hij 450 maanden heeft gerijpt op de kelder. Maar ik zei, ja, dat zou ik heel mooi vinden, maar dat denk ik niet. Dus het is, hij heeft ongeveer 4,5 jaar heeft hij gerijpt. Ja, ik zat ook al te kijken. Ik denk, nou, dat was een van mijn vragen. Ik kan me niet voorstellen dat je 450 maanden, dat is gewoon een paar jaar. Het is gewoon echt heel lang. Maar 4,5 jaar is nog steeds heel lang. Zeker, dat is wel een goede periode. Ze hebben veel ervaring met het. Ze hebben ook een ander merk, een ander brand, om maar zo te zeggen, waarbij ze ook heel veel bewaren op eikenhouten vaten. Dus ze zijn wel gewend om de champagne langer te laten liggen. Dat werkt volgens hun gewoon goed om de wijnen die zij maken goed tot uit te komen. Je moet hebben even tijd nodig. En laten ze hun wijnen nog lang liggen na de décorchement? Of is het décorchement en versturen en opdrinken? Dit was met de nieuwe etiketten. En deze zijn volgens mij ergens einde. Wij hebben dit opgehaald in eind januari. Deze zijn in november, denk ik, met de etiketten opgedaan. Dus dat is toch ongeveer 2 maanden op elkaar. Dus dat is niet heel lang. Want dat verschilt nog wel van producent en ook van importeur. Van ja, sommigen zeggen van, nou ja, op het moment dat je décorchement doet, dat heb ik wel eens een keer in een wijnmaker horen zeggen, dan is het als het ware, dit kun je vergelijken bij een mens dat je een arm amputeert. En dan duurt het heel lang voordat je hersteld bent. En dat is ook met een wijn. Ja. Er zijn producenten die laten liefst nog een jaar, 2 jaar na de décorchement herstellen. Ja, die komen we ook wel tegen hoor. Ik vertrouw eigenlijk wel Cyril en Laurence, dat zijn die producenten erop dat ze hier een goede keuze in maken. Daar selecteer je niet op, maar omdat je goed persoonlijk contact hebt, weet je van oké, dit is goed in. Ja, je proeft natuurlijk ter plekke ook. Ja, dus we proeven ter plekke en we hebben ook best vaak dat er buiten komen waarvan we denken van, nou, dit is niet helemaal. Of die kunnen het verhaal ook niet helemaal overbrengen. Dus dan nemen we wel een paar flesjes mee om thuis te proeven, maar dan doen we het toch eigenlijk niet. Nee, we doen dat dan op basis van dat we daar zijn en thuis al een keer proeven. En dan maken we de keuze van, vinden we dit echt kwalitatief goed genoeg? Een vriendin van ons is finoloog, dus die helpt ons erbij met die selectie. En dat werkt gewoon bijvoorbeeld best wel goed. Super tof. Zullen we deze eens gaan proeven? Ja, lijkt me een stap plan. Ja, want hij heeft dus 450 maanden, maar 4,5 jaar. Klopt. Namelijk, het hoofdbestanddeel van de kwadruiven is Pinot Meunier. 6 gram per liter. Dus dit is een bruut. Als je de mousse daar ook ziet, dan is het een heel fijne en elegante mousse. Ja, en er staan natuurlijk alleen maar bloemen op het etiket. Ik zal even laten zien. Dus, Cuvée Flore, allemaal bloemen. Vooral klaprozen zijn het volgens mij. In de neus kom je dat ook heel erg tegen. Maar goed, dan loop ik misschien al een beetje op de zaak vooruit. Ja, want jij zegt dat het voornamelijk Meunier is, maar achterop staat 45% Pinot Noir. Ik zei 45 ik bedoel de Pinot Noir in ieder geval. Okay. 45% Pinot Noir. Ja. Supermooie mousse. Even wat dichterbij laten zien. Je zou willen zeggen het ruikt heel bloemig, maar dat is een beetje afgezaagd. Ja, wit fruit ruik je wel. Het ligt een beetje perzikachtig. Maar toch ook al heel veel toast en brooddeeg nog wel? Ja, het is echt wel even in de kelders gelegen natuurlijk. Ja. En ook gewoon een beetje persik, aardbeien, een beetje meloen, grapefruit. Echt een heel wijd palet aan verschillende soorten fruit, maar ook heel veel bloemen. Ja. Echt zo'n grote bos bloemen die je ruikt. Ja, dus dat is het mooie aan zo'n assemblage. Dus dat is een champagne met meerdere typen druiven erin. Dat dan elke druif zijn karakter even kan tonen. Als je ruikt en als je proeft. Ja, dat is top. Ja, ik heb ook echt heel veel peer. Ik denk dat het van de Meunier komt. Het kan ook Chardonnay zijn die even heb gegeten. En honing, dit is echt heel bijzonder. En hij is ook toch wel een tikje donker. Het is niet heel erg licht. Nee, het is een beetje lichtgouden gloed. Heel mooi. Nou, proost, santé.
Ja, santé. Dan komt er ook een stukje rokerigheid vrij. Dus we hebben waarschijnlijk ook iets van hout gehad. Ik denk dat het puur de rijping op de fles is geweest. Deze heeft niet op hout gelegen. Kan er geen soort zijn geweest. Ja, super mooi. En ook lekker strak. Lekker zuur, maar niet te. En hij heeft ook een bepaalde elegantie en dat is ook heel rond. En alles wat je ruikt, dat proef je ook weer. Het is super mooi in balans. En die nasmaak, het blijft maar komen en het ontwikkelt ook. Nou, het blijft komen en die wordt dus ook, ik voel het gewoon ook nu nog een beetje zo, die zuren nog een beetje komen. Ja, het is gewoon heel goed in balans en eigenlijk alles wat je ruikt inderdaad, dat proef je ook terug. Ja, super gaaf dit zeg. Ja, ik snap wel dat jullie hebben gedacht van dit moeten we wel in het abonnement stoppen. Ja, dat was voor ons heel moeilijk trouwens om hier een keuze te maken, omdat ze heel veel goede champagnes hadden. Dit was best lastig, omdat te kiezen wat doe je dan? Maar met deze zijn we wel tevreden, ja. Dus ze maken nog meer champagnes die ook heel erg lekker zijn, dus die misschien ooit nog een keer in het abonnement komen. Zou kunnen, maar ja, wat ik zei, er zijn mega veel producenten natuurlijk. Hè? Dus ga je dan terug naar dezelfde producent? Maar dit zou wel een hele goede kandidaat zijn voor een fles die we standaard in de webshop hebben. Vraag me toch af, zo'n abonnement, is dat een vast bedrag per maand? Of betaal je per keer dat je het afneemt? Hoe zit het in elkaar? Je kan het maandelijks opzeggen. Dus je gaat dat aan en dan betaal je rond je betaalt 38,95 voor één fles. Uit mijn hoofd €63 of 65,95 voor 2 flessen. Ik moet even weer rekenen hoor. En dan kan je dus voor kiezen of hoe lang je zelf lid wil blijven. Je kan maandelijks opzeggen. Dus op het moment dat je denkt van ik ga op vakantie of het komt even nu niet zo goed uit, dan kan je het pauzeren. Er zijn ook heel veel mensen die het cadeau geven aan hun ouders bijvoorbeeld, als ze zoveel jaar getrouwd zijn. Of voor mensen die een bepaalde leeftijd hebben gehaald. En dan geven ze het abonnement bijvoorbeeld 3 maanden. Dus van 3 maanden geef je het als cadeau. En daar krijg je ook heel veel goede reacties op. Ja, dat is wel echt een superleuk cadeau. Want ja, dan ben je jarig, dan kun je zeggen, nou hier heb je het cadeau, maar je krijgt dit. En dan is het van superleuk. Als je 2 flessen doet, krijg je dan 2 dezelfde of krijg je dan 2 verschillende? Nee, dan krijg je 2 verschillende. Bij Claude Michel van afgelopen maand had je deze gekregen en een Brut Natuur. Zonder suiker toegevoegd, dus 0 gram per liter toegevoegd. Nog strakker, ook wat langer in de kelders gelegen. Als je 2 flessen hebt, je betaalt iets meer, maar ja, naar verhouding misschien ook weer minder. Dan krijg je altijd wel weer iets bijzonders erbij. Super tof. En dan krijg je dan een verhaaltje bij via e-mail en op Instagram. Dus je krijgt in de doos. Dus in de doos krijg je deze flyer met foto's en met allemaal info over het wijnhuis en over de champagne zelf. Daarvan delen we ook stukjes op onze Insta. En we proeven ook altijd op onze Insta. Omdat we het wel belangrijk vinden dat de champagne niet alleen maar is om naar te kijken in het wijnrek. Maar vooral om te proeven en te drinken. Ja, dus het is niet de bedoeling dat mensen een abonnement nemen om een kelder lekker vol mee te leggen. Maar het is de bedoeling, je koopt het en in die maand ga je het ook op drinken. Ga je ervan genieten. En daar kan je heel strikt in zijn van ik wil het alleen met feestjes doen. Of in principe kan je wel van elk moment een goed moment kiezen om een fles champagne over te trekken. Ja, dat is alleen maar een goed teken. Ja, champagne kan altijd. Of je vrolijk bent of niet, zeggen ze altijd. Ja, precies. En als je kijkt naar de toekomst, want dit is natuurlijk een heel mooi model. Maar als je nou een kijkje in de toekomst neemt, waar denk je dan dat het naartoe gaat? Of hebben jullie nog iets nieuws dat jullie zeggen? Dit valt ons tot dusver heel erg goed. Dus die abonnementen gaan we verder uitwerken met meer type abonnementen. En we willen dat ook, je hebt af en toe al met kledingmerk bijvoorbeeld, dat je echt een drop moment hebt. Van oké, dit is het moment dat gaan we wat meer uitwerken. En we draaien nu 1,5 jaar op onze huidige site. Dus die gaan we ook binnenkort aanpakken. Dat het nog frisser en dat het nog toegankelijker wordt eigenlijk voor mensen om te kiezen van wat voor abonnement past bij mij. Of wat voor flessen wil ik nabestellen. En we zijn er heel trots op er is ook een restaurant in Amsterdam die ook een wisselchampagne op de kaart heeft.
Ja, dat lijkt dus ook geweldig om dat wat meer uit te bouwen. Dus dat er meer restaurants zijn die zeggen van ja, deze maand hebben we dan deze champagne op fles. Ja, dat kunnen wij ook hartstikke goed verzorgen. Want ja, wij lanceren elke maand een nieuwe fles en nieuwe producent. Ja, dus dat zijn wel een paar van die ambities waarvan ik denk, oh ja, dat lijkt me wel mooi om verder op te pakken. Zo cool. Ja, het is iedere maand 2 flessen, als ik het goed begrijp. Ja, dat kan. Ja. Het is 1 of 2 flessen, maar in principe 2 nieuwe flessen op de Nederlandse markt. Ja. Super tof. En welk restaurant in Amsterdam is dat? Barbouche is dat. Aan de Wieboudstraat. Nou, we nemen het op in de show notes. Dus als Heel mensen goed. zeggen, nou, ik ben benieuwd. Ja, het is natuurlijk een verrassing van, nou, je weet als je het abonnement niet hebt, dat je zegt, goh, ik weet niet welke het is. Maar stel je ervoor dat je het abonnement hebt, dat je denkt, nou, dit is wel een hele lekker champagne. Wat zullen ze er nou bij maken? Ja. En dan ga je daar naartoe, dat je denkt, ja, die ken ik. Maar dan krijg je de eten bij, dan wordt het weer een compleet andere ervaring. Ja, klopt. Ja. Super tof. En die drops, dat is ook wel tof, want dan heb je dus iets nieuws. Dat komt dan niet in het abonnement, want het is misschien te duur of het is net wat anders. Het past er net niet in. Je hebt 200 abonnees, maar je hebt nu maar 100 flessen. Ja, super tof. Ja, klopt. Dus er is genoeg potentieel zeg maar, voor ons om zeg maar, te groeien. Ook, nou ja, er zijn ook heel veel andere champagnebedrijven die ook lekker bezig zijn. Dus volgens mij is daar wel voldoende markt voor. En ja, wij doen het op onze manier. Super cool om te horen. Als mensen nou meer informatie willen, ja, natuurlijk de links staan in de show notes en dat soort dingen. Maar als mensen denken, ja, ik wil het horen, waar kunnen ze terecht? Ja, ik zou dan als eerste even naar onze Instagram gaan. Daar staan in ieder geval alle champagnes van de afgelopen maanden die we hebben gelanceerd. En ook heel veel foto's van dat we bij het project op pad gaan. En natuurlijk naar onze site. Als ik dat ergens halverwege april weer ga doen, want dan is hij helemaal geüpdate. Dan staan ook de flessen van januari, van februari en van maart. Die staan er dan weer op. Dus dan, ja, misschien, maar ik weet niet of dit dus al nog is, maar misschien zijn er dan wel een paar van deze flessen beschikbaar op de site. Wie weet het. Ja. Check het out op Vendeu en op vendeu.nl. Alles staat in de show notes. Nou, heel erg bedankt voor je tijd en heel erg bedankt voor het opsturen van deze fles. Een geschreven artikel verschijnt binnenkort ook nog op vinofonk.com. Nou, super. Ik zou zeggen proost en tot de volgende keer. Tot de volgende keer. Santé.